allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. In deze video gaan we een nieuwe update doen. Alleen omdat het niet echt heel veel bijzonders is, gaan we ook nog wat extra dingen doen. Waaronder iets heel leuks vertellen. En ja, dat ga ik tot het einde bewaren natuurlijk, want ja, dat ben ik. En ik heb een geheime update die bijna niemand is, waarschijnlijk is opgevallen. Misschien wel als je heel veel traint. Nou, eigenlijk het enigste wat... Oh, bling. Het enige dat binnenkomt... Zo. Ik word volgespamd. Lana, waarom spam je mij? Even kijken wat je hebt gezegd. Oh, oké, okay, niet heel veel bijzonders. Sorry, Lana. Ik ben geen pro om te opnemen. Ik moet mijn telefoon even op stil zetten. Oké. Okay. Want ik heb dus een lijstje op mijn telefoon gezet van wat we allemaal gaan doen deze update. Want ik had dat bedacht. Alleen het is niet heel makkelijk. Maar eigenlijk het enige wat uit is gekomen is dit soort dingen. Dus je kunt nu... Goh. Lana, niet irritant zijn. Niet spammen. Er komt nog binnenkort een video van jouw account online. Nou ja, dit dus. Ja. We hebben dit. Dit vind ik dan nog wel leuk ofzo. Het is leuk voor RP's, maar ja, ik vind het een beetje een saai update. Oh ja, en de windvels zijn terug, alleen die heb ik allemaal al. Dus voor mij is het niet heel boeiend, maar misschien een nieuwe speler vindt het leuk. Je hebt goedkoop een paard. Ik heb dit paard dus al een hele tijd en ik heb nog niet getraind. Dus dit is nu momenteel mijn trainpaard. Ja. Ik wil binnenkort misschien een live doen dat jullie gaan bepalen wat ik dus ga doen. Op SSO. Even geduld. Daar heb je geen app. Zo. Siri, moet ik een heart attack krijgen van jou of zo? Nou, dit is het dus. Ja. Heel eerlijk te zijn, het valt me echt tegen. We gaan zo de geheime update doen. Neem ik eigenlijk op? Ja, ik neem op. Dat is in Epona en in Gouden Heuvelijn. Ik heb er nog een theorie over een nieuw gebied voor jullie. En het superleuke nieuwtje, maar dat bewaren we natuurlijk tot laatst. Ik had eerst een aparte video van theorie een nieuw gebied opgenomen. Alleen toen dacht ik, ik kan beter in deze update gewoon vertellen. Want ja, wat hebben we er ook aan? Goed, zullen we dan maar gewoon beginnen met een mini-update? Dat is denk ik gewoon veel leuker om te zien dan dit. Ja, ik wil even een race doen. Want ik denk dat dit wel ongelooflijk saai is. Oké, okay, dan zet ik hem even op pauze. Zo, doet het ook lekker. Oké, okay, de stopknop doet het tegenwoordig niet. Dus ik moet het maar even handmatig doen. Wat is dus geüpdate? Is eigenlijk een soort van al, denk al een maand geleden of zo gedaan. Of twee. Maar ik ben het gewoon vergeten te vertellen. Maar dus zeg maar, eerst was het gras gewoon helemaal groen gemaakt. Volgens mij, er lagen er, zag je alleen wat blaadjes naar beneden waaien. Maar ze hebben dus weer blaadjes op de grond gedaan, wat ik dus echt een hele leuke vibe vind geven. En in het holle bos is er om een of andere reden een hele rare wind. Maar dat heb ik de ene dag wel en de andere dag niet. Dus ja, ik kan er niet heel veel over vertellen. En de graphics van, nou ja, de graphics niet per se, maar de brug is ook vernieuwd. De bruggen hier. Ik vind toch wel dat ik misschien de oude iets mooier vond. Want het is wel leuk, maar ik denk er zijn betere bruggen in Star Stable. En in Epona zijn er nu allemaal paddenstoeltjes en blauwe bloemetjes gezet. En gaten in muren gemaakt. Daar moeten jullie zelf maar eens naar kijken, dat is echt heel apart. Maar het ziet er wel echt super cute uit. En het geeft echt wel een leuke vibe, zeg maar. En dan gaan we nu maar gewoon... Even aan de theorie beginnen. Daar ga ik dan gewoon wat uitgebreider over vertellen. Eerst de theorie van het nieuwe gebied. Want dat andere is nou helemaal voor het laatst. Nou, er komt natuurlijk binnenkort weer eens een nieuw gebied uit. Dat weten we allemaal wel. Maar is dus zomaar zo'n race bij Jorvik Stal. Dat we allemaal waarschijnlijk wel kennen van die update. De slangenbeetrace volgens mij. En dan vertelt dus die man dat hij dus... in een plek is geweest en daar heet het dus Slangenbeet. En daar staat een huisje en zo. En heeft zijn paard bij Guldblad gehaald. Dus ik denk dat er een keer een nieuw gebied gaat komen die Slangenbeet heet. En hij heeft zijn paard bij Guldblad gehaald. En hij bleef daar heel veel.
En heeft zijn ze een paar volgens mij ook gestald. Dus ik denk dan dat het redelijk dichtbij is. En dat het ongeveer hier zal het nieuwe gebied waarschijnlijk zijn. Ik weet van het boek dat hier K. ligt. Dus het zal iets verder liggen. Dus ik denk ongeveer hier. En als je de video van de Story of Jorvik kijkt. Weet je wel, die is soort intro, zeg maar. Nou, dat is volgens mij een oude intro wel, maar... Intro, zeg ik nou. Zeg maar de oude dingen dat je kon zien op de site, volgens mij. En nu is dat tegenwoordig gewoon stukjes uit het game. En dat vind ik zelf leuker, want ja, het vertelt iets meer over de game. En dan zie je zo'n waterval. En ik denk dat dat wel een slangenbeet is of zo. Van een rivier of zo, weet ik veel. Een slang in de vorm van een rivier. I don't know. Maar ik denk niet per se dat dat het gebied zal zijn. Ik denk dat het een plek in het gebied zal zijn. Maar ik denk dat het wel echt heel mooi gaat worden. Ik denk dat het echt wel zo'n bosgebied is en zo. Maar het zou natuurlijk ook nog ergens daar kunnen zijn. Want we hebben dat kasteel ook nog steeds. Maar ik weet niet. Maar dat zijn mijn theorieën. En dan gaan we het nu het leukste vertellen. Er komt 23 februari volgens mij een nieuwe story quest aan. Ja, ik weet het. Het is echt super exciting. Een hoofdmissie dus. Er is één foto geplaatst op Starstables Insta. En daar zeiden ze dat dus bij. En ja, ze zeiden... Ja, het was eigenlijk meer gewoon van... We zetten de hoed van de story quest weer op en zo. Ja, niet iets heel iets zeggends erover. Maar op het plaatje stond dus zeg maar een soort donker pad met een lantaarn. En ik denk dat het... hier is. Jullie weten vast wel dat die klaver weg was of zo. En Anne was opeens verdwenen. En die... Volgens mij was Anne verdwenen, toch? Ja, het is echt zo lang geleden alweer. Anne was dus verdwenen. En er was dus zo'n klavertje ook weg. En ik denk dat ze Concorde... een soort van iets met Concorde wil gaan terughalen, denk ik. Of zo. Of een verouderen. Zoiets, denk ik. Het klinkt misschien nu echt heel, heel raar. Maar ja, mijn theorie... is dat erover. En ik denk dat het hier is. Via die poort. Dat we die poort gaan openen. Dat daar waarschijnlijk gewoon een heks woont of zo. En hij heeft dan klavertje nodig. En dan gaat... Want u weet wel al... Nee, het was een klavertje 5 volgens mij. We hebben die ook een keer aan Yidris gegeven. Als je zijn naam zo uitspreekt. Ik heb geen idee. En daar was... Er zaten magische krachten aan. Dus ik denk dat ze dan naar die heks toe gaat. En probeert te zorgen dat het Concorde weer groot gaat worden. Ik denk niet dat die heks dat... echt goed gaat doen. Ik denk dat dat dus het is. Het klinkt echt waarschijnlijk heel apart. Maar ik denk dus dat we deze kloof ingaan. Weet. Ja, volgens mij was dat de duivelskloof. Dat klinkt nu echt heel evil. Er zijn ook mensen ingeglitcht. En het leek dus heel erg op dat ding van het plaatje. Dus ik denk dat dat dus de nieuwe story quest gaat worden. Maar we zien het op 23 februari. En nu ik dit opneem, dat zijn gewoon dezelfde dag wordt het gepost, maar is het de 9e. Dus dan hebben we 1. Volgende week komen er wel shows uit. Daarna komt de nieuwe story quest uit. Als SSO niet opeens het uitstelt of zo. De nieuwe welsjes zijn leuk. Ik ga ze niet kopen waarschijnlijk. Ja, sorry. Want ik heb nou helemaal niet super veel. Dus ik ben heel even op Star Wars post gaan zoeken. Oké. Hier zo. Ja. Want het ziet er wel echt gewoon zo uit. En je ziet planken. Maar het lijkt ook een beetje op dat van Pie de Heks. Dus het kan ook zijn dat ze naar Pie de Heks gaat. Want ik zie planken. Alleen de planken zijn redelijk breed. Dus ik denk dat het ook gewoon een plek is van een heks. Dat denk ik zo. Want let's put our Soul Rider quest that back. Hat back on. Zo weet het. Ze even de Bring the Spirit. Kijk, ze zeggen dat de illustratie hier een beetje de geest brengt. Dus het hoeft niet exact de locatie te zijn. Maar. New quests coming up on February the 23ste. Stay tuned. Dus ja. Ik denk dat iedereen nu echt super blij is. En ik hoop dat het toch een beetje een leuke update was. Hij duurt nu 9 minuten. En ik denk, ik ben van plan om misschien een keer weer live te gaan binnenkort. Maar dat kan ook nog eventjes duren, want ik ben nog niet helemaal 100%. Want af en toe word ik heel moe. En livestreamen kost toch vaak wel redelijk wat energie.
Dus ik weet niet. Maar misschien wil ik het dan gaan aankondigen op community. Dus hou dat even in de gaten. Want ik denk dat we dan even met z'n allen een tijd moeten bepalen dat meer mensen kunnen. Want ik denk dat het leuk is als we met meer mensen gaan trainen. Want dat is gewoon echt super gezellig. Dus ja. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat zeker even weten in de reacties wat jullie dus voor tijd willen dat ik ga livestreamen. En wat ik dan moet gaan doen. En dan maak ik daar gewoon een poll op community. Want laatst doet iedereen dat. Dus ik denk dat het leuk is als jullie bepalen. En anders doen we gewoon kijkers bepalen wat ik ga doen op SSO. Alles behalve een paard kopen, denk ik. Of een paard verkopen. Want dat ga ik gewoon niet doen. Als jullie het niet erg vinden. Maar bijvoorbeeld, weet ik veel. Ik heb geen missies. Maar of ik ga wat op mijn extra account of zo. En dat jullie daar wat op bepalen wat ik ga doen. Ik weet het nog niet. Maar tot de volgende video. Doei!